Ondanks het feit dat België en Nederland weinig ver uit elkaar liggen, hebben we de afgelopen anderhalf jaar toch een groot verschil gezien in de beursevolutie. Belgische aandelen zijn fors achtergebleven op de Nederlandse. Ja, het verschil is echt wel zeer opmerkelijk. Er zijn een aantal redenen. Het bekendste Belgische aandeel, AB InBev, wat nog zwaarst weegt in de index, is een van de redenen. België heeft ook meer financiële waarde in de index dan Nederlandse. Dat is toch wel een opmerkelijke achterblijver geweest. Maar zoals altijd, is altijd een beetje reverse to the mean. Dus er is wel reden om aan te nemen dat de Belgische aandelen nu in de volgende periode een soort inhaalbeweging zullen kunnen maken op de Nederlandse.